Oké, dames en heren, daar zijn we voor mijn tweede aanval. En die tweede aanval die is op nummer 4. En die was al eerder gedaan door Dr. Doc. En dat was met een stuk of 19 Valkyries. En vier woede spreuken. Maar die, ja, dat offensief smoorde omdat hij niets had om ze weer te helen. En ja, dan krijg je toch het verschijnsel dat ze allemaal een beetje gaan struggelen met hun gezondheid. Dat moet je dus niet hebben. Dus ja, de tip die ik aan Dr. Doc meegeef is de volgende keer één hoedenspreuk vervangen voor een heelspreuk. Maar ja, wie ben ik? Alles klaar, commissar? Volgens mij wel. Daar gaan we. Lieve mensen, lieve kijkers. Vijftien minuten voor tijd. We hebben al gewonnen. Tenminste, ik neem aan dat. ja. Je gaat niet in 15 minuten nog twee aanvallen doen. Dus. De meesten die zullen begrijpen dat deze war verloren is bij Starkland. En even kijken, er staan hier geen vallen. Volgens mij niet. Dan gaan we daar de ruiters naar binnen sturen. Met een heelspreuk, zodat ze nog even door kunnen. Oh. Ja, hoe ga ik dit doen? En daar gaat de draak niet op de air defense. Dat betekent geen 3 ster. Helaas. Misschien had ik het beter van de andere kant moeten doen omdat daar geen koning stond. Nou ja, dat is allemaal achteraf. Doe ik niks aan. Ik ga er ook geen sterren meer bij halen, dus het offensief voortzetten, dat is zinloos. Want we waren er al 2 gehaald. Jammer. Ik had gehoopt op in ieder geval 1 sixpack. Stijn die had wel een sixpack, dus ik geef even een shout-out naar hem. Met zijn tweede account had hij een, 2 zeer mooie aanvallen verricht op de nummers 7 en 8. Dus ja, dat heeft ons goed gedaan. Min 6, dan kwam je op 21 en dan was het misschien nog over de tegenstander. Maar het is zoals het is. 27, geen 28. En ook geen 29 als ik 3 sterren had gehad in mijn vorige aanval. Genoeg achteruit gekeken. We moeten nu vooruit kijken. Volgende Clan War is weer met Unbeatable Dutch. Ik ga proberen op te nemen wat ik op kan nemen. Dus dat zijn aanvallen van clanleden. Of van mezelf live aanvallen. Ik zal weinig herhalingen van mezelf posten. Omdat dat misschien een beetje
hoogaardig is ten opzichte van de anderen. Want ik wil eigenlijk het meeste van anderen laten zien. Want ja, nog even mijn elixir tank aan de up. Dan kan ik nog even wat elixir uitgeven. En ik hoor net dat het 3-0 is. Jullie mogen raden bij welke wedstrijd. Ja, nu dus een ander opnamemoment. En we zijn al bezig in de volgende war. En die zou, wat mij betreft, in Unbeatable Dutch zijn. Maar Dr. Dog startte dezelfde avond als dat de vorige war afgelopen was. Al een nieuwe. En dan daarom maak ik hem nu nog wel even af. Maar voordat de herhalingen van de vorige Clan War in rook opgaan, wil ik er toch nog wel even een paar uithalen om aan jullie te kunnen laten zien. Ik ga even kijken of dit... Nee, dat is 9 draken tegen een stadhuis 6. Dat is geen partij. Ik wil wel een beetje kijken naar de tegenstanders die een partij voor elkaar zijn. Zoals deze. Stijn die kiest ervoor om de middelste van de twee luchtafweren uit te schakelen met zijn bliksemspreuken. En dan komt hij vanaf de oostzijde de basis binnen. Ik zal even fast forwarden. Klein kasteel. Hij heeft nu alleen nog de koning. In de tas. De luchtafweren die gaan nu neer. En dan zijn er eigenlijk geen verdedigingen meer die de draken iets kunnen aandoen. Ik ben van mening dat stadhuis 7 het makkelijkste stadhuis is om je eigen niveau een 3-ster te geven. Hier krijgen we nog een keer een aanval van Stijn. Hij haalt een sixpack deze war met zijn tweede account. Ja, nu kiest hij ervoor om de bovenste luchtafweer van level 4, als ik het goed heb. Ik ben nog niet zo goed ingespeeld op de nieuwe graphics van de Air Defenses. Maar volgens mij is dit level 4. Stijn kiest ervoor om de bovenste uit te schakelen. Hij komt nu van de zuidkant. Klein kasteel met de draak. Dat is al neergegaan. Er komen wat luchtbommen. De sweeper, daar gaan er nog een paar last van hebben. Maar die wordt nu uitgeschakeld. Dus die heeft geen... die heeft het gewenste rendement van de Starclan niet bereikt. Nu gaan de luchtafweren tegen de vlakte. En dan is de grote threat van de basis al neer. Nu is nog de Tesla's en de schutterstorens die als enige wat kunnen doen eigenlijk tegen de draken. En schutterstorens die hebben al een derde van de, die hebben maar een derde van de schade van de luchtafweer. Dus dat is al aanzienlijk minder. Natuurlijk wel blijft het uitkijken. Want is het niet massaal genoeg, die draken, dan heeft de verdediging nog een kans. Maar ben je met zoveel draken nog over als de, als je tegenover de Air Defenses staat, als ze recht naar de Air Defenses gaan. Kijk nog, het rolt Tesla hier. Dan is de verdediging kansloos. En is de 3-ster in de bag. En hier 6.
is gedaan door onze nummer 5 Money Pros. Even kijken waar die naar binnen komt. Hij kiest ervoor om de rechter luchtafweer uit te schakelen. Dus dan zal hij vanaf links komen met zijn draken. Hij probeert hier nog wat een funnel te creëren met zijn minions. Maar hij slaagt er niet echt in. Omdat er een Tesla staat, stond die Tesla er niet. Dan had hij waarschijnlijk wel beter zijn werk kunnen doen met de minions. Maar met de klankkasteeldraak en de koning kan hij er toch voor zorgen dat zijn draken recht op de, vrijwel recht op de luchtafweren afgaan. Hoewel de onderste, nee, dat is kansloos. Ik dacht misschien dat de draken te veel naar boven gelokt waren. Maar dat bleek niet het geval. De woedespreuk heeft zijn job goed gedaan. En ja, dan is het eigenlijk met zoveel draken al game over. Maar voor ons is het nog niet game over. Dit was een 99% van Money Pros. Die gaan we niet laten zien. Dat zou een beetje flauw zijn, maar ja, hij slaagde er net niet in om de sixpack te krijgen. Deze is gedaan door jullie eigen YouTuber Lucasfilm door. Hier drop ik eerst twee barbaren in de troll Tesla. Nou ja, niet echt troll, maar ja, toch ook weer wel. Het is in de basis. Nee. Het is buiten de basis. Maar ja, het is wel een lege spot waar je hooks kunnen stuiten op een dubbele bom die ze misschien niet voor ogen hadden. Nou, kijk, in ieder geval hier klankkasteel naar buiten gelokt met een, wat was het? Geen idee. Maar dan lok je hem naar buiten en dan gooi je de gifspreuk erop. Omsingelen met 10 boogschutters. Zo, zometeen even mijn neus snuiten. Maar dat is genoeg voor een draak level 3. Om uit te schakelen. En hier komen de ruiters naar binnen. Die ook nog een luchtafweer voor hun rekening nemen. De tweede luchtafweer wordt uitgeschakeld door een aardbevingspreuk. En een twee bliksemspreuken. Dat was het. En dan blijft er nog maar eentje over. En nu probeer ik een beetje pad te creëren. Zodat de overige drie draken recht naar de air defense toe kunnen. En daar ben ik wel aardig in geslaagd. Zo, en nu zijn er nog één. Hier staat een Tesla naast die muur. 2, 3. Luchtafwerende verdedigingen. Die de draken nog iets kunnen doen. En daarvan is één er nu neer. En ik had nog gedacht dat die twee draken die hier nog over zijn, dat die een beetje om de schutterstoren heen werden gelokt. Zodat de schutterstoren tijd kreeg om ze uit te schakelen. Maar uiteindelijk bleek dat ze toch tijdig de schutterstoren neerkregen. Zodat dit een 3-ster werd voor mij. Ik had volgens mij 2 seconden over hier. Dus dat, ja, was een beetje een lucky. Bij deze sluit ik de aflevering af. Ik bedank jullie uiteraard heel erg weer voor het kijken. Ik verheug me nu al op de volgende Clanwar met Unbeatable Dutch. Ik zal eerst wat Clanwars met Unbeatable Dutch doen voordat ik weer naar Dr. Dog YouTube ga. Want ja, dit, ik ben nu 2 wars hier geweest. En nu wordt het wel weer eens tijd dat ik mijn aanvalskwaliteiten bij Unbeatable Dutch ga bewijzen. Dus ik zie jullie weer bij de volgende aflevering. Doei!